Hallo dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en ik ben nog niet wakker en dit is het bewijs. Ik dacht dat ik helemaal klaar was met douchen. Ik stap uit de douche en wat gebeurt er? Juist, ik kijk in de spiegel, ik wil me afdrogen. Heb ik nog shampoo in mijn haar? Enzo, goedemorgen. Dit is hoe mijn dag begint. Zo dames en heren, ik heb 300 Pokémon kaarten gesigneerd. Echt niet normaal. Ik doe al vaker de Pokémon livestreams. Niet iedereen is Pokémon fan uiteraard. Maar voor de mensen die Pokémon fan zijn, die weten dat het altijd knijtersgezellig is in de livestream. En dat we veel Pokémon kaarten openmaken. En ik doe er altijd een handtekening bij van mezelf. Dus ik heb weer even een hele bulk aan handtekeningkaarten gezet. En ik dacht, is wel even gezellig samen met Myron even koffietje drinken en in de tussentijd even die handtekeningen zetten. Dus dat is gedaan. Maar nu gaan we eventjes de kleding fixen voor de Enzo Olympics. Het komt steeds dichterbij, dames en heren. 24 september in Martini Plaza, Groningen. Dan is het Enzo Olympics evenement. Wordt super tof. En je ziet hier een foto met de line-up. Dus zorg dat je erbij bent. Haal je tickets in de beschrijving. En ik heb er knijters veel zin in. We gaan straks al vast wat voorbereidingen doen qua opname. En het wordt echt een fantastische show. Ik kan niet wachten. En er is veel gezegd. Het is best wel ver weg. Het is namelijk helemaal in Groningen. Maar wat echt super tof zou zijn, mocht het zo zijn dat je graag heen wil, maar te ver vindt om in je eentje erheen te reizen, dan zou ik zeggen, contact elkaar eventjes in de reacties hier beneden. Deel elkaars Instagram. Stuur elkaar een berichtje van yo, ik wil graag heen, maar anders ga ik alleen. Zullen we samen gaan met de auto of met de trein? Kan je ook altijd kosten delen als je bijvoorbeeld met de auto gaat. Dus dat is echt super nice. Dus het zou heel erg tof zijn als je erbij bent. En we hebben shirtjes bij ons en we krijgen wat shirtjes mee. En dan gaan we nu eventjes fixen. Let's go! Oké, dames en heren. Dan gaat het allereerste shirtje. Moet ik even goed nadenken. Oranje is voor Lars. Oeh, de oranje ring, dames en heren. Nou ja, gaat hier ook met de winst vandoor. Als hij met de winst vandoor gaat, dan komt het door mijn opdruk. Oké, dan gaat hij. Klaar voor? Ja. 1, 2. Boom. Oké. Oh, en dan telt hij hier al. Nu gaat alles automatisch. 2, 1. Hoi, joh. Als goed kan ik deze, ja, als goed kan ik deze nu eraf halen. Wow, inderdaad. Oh, dat is satisfying. Zo, dit ziet er super clean uit. Ja, nice. Super, super, super clean. En nu een heel groot Lars op de rug. Damn. Zo, dat ziet er clean uit. Ja, perfect. Hoppakee, het allereerste shirtje is voor jou, Lars. En nu nog eventjes de naam achterop. Ja. Maar ja, dat zo goed leggen en zo, zodat het allemaal goed is. Doe dat maar niet. Dat zal ik niet aan beginnen. Klaar voor? Klaar voor. Gaat ie. Heb je hem goed, goed bekeken, hoe die nu is? Ja, zeker. Voilà. Let's go. Deze wordt wel satisfying, denk ik. Ja, zo'n groot plakkaat. Wordt ook heet, volgens mij. Ja, 140 graden. Oh, dat valt mee. Toch, 140 zei je? Ja, oh, dat valt best mee. Mijn steltang is 180. En daar heb je al een paar keer aan verbrand. Ja. Nou, daar gaat hij. Ja, hoor. Wow, dat is echt fijn. Super satisfying. Perfect. Ja, dat ziet er clean uit hoor. Echt, echt heel erg clean. Yo, sowieso shout-out naar Thijs voor het logo ook. Ja, zeker. Heeft hij echt vet gedaan met die ringen. En hier zo met die Enzo Olympics zo. Nou, nu je eigen. Gruwelijk. Heel erg dik deze. Echt heel erg dik. Ja, super. Echt perfect. Ja, we gaan hem straks voor het eerst laten zien aan Lars. Ja. Echt top. Oké, nu je eigen. Ja, daar gaat hij. Mijn eigen inderdaad. Eerst even de voorkant. Achterkant is het mooiste natuurlijk. Boom. Dat is zo satisfying om te doen. Ik denk na een paar honderd of een paar duizend keer niet meer. Maar op het begin is het wel echt super satisfying om elke keer eraf te halen. Hey. Toen ik de auto instapte hierheen, dacht ik al, als ik binnenkom ga ik wel even om me heen kijken. Ik zat al bij het hoekje van de lift te kijken namelijk. Ja, goed. Jij keek ook zo droog met een glimlach. Echt zo van, ik wist dit al lang. Ja, natuurlijk. We kennen jou. Alles goed? Jazeker. Nice. Jullie? Ja, gaat hartstikke goed. Lekker, lekker. Ja, de shirtjes zijn gedrukt. Ziet er goed uit.
Nice. Ja, dat is echt nice. Jullie komen echt tegelijk. Milan is er ook net. Perfecte timing. En ik heb een heel erg bijzonder kaartje binnengekregen. En die wil ik even laten zien aan Myron. Het heeft namelijk te maken met Myron. Ja, dit is wel echt heel bijzonder. Myron, ik moet je even iets laten zien. Dit is wel echt super bijzonder. Serieus. Oké, dus ik krijg dit kaartje binnen. Tenminste, op mijn adres. Myron. Staat op de achterkant blote voeten, wilde haren, samen gaan we avonturen sparen. Is het een geboortekaartje? Het is gewoon een geboortekaartje. Echt? Ja. Dus nou, hier staat allemaal informatie, check maar. En er staat hier een briefje. Let op, hè, dit is echt sick. Hey Enzo en Myron, we kijken altijd naar jullie YouTube-filmpjes en vinden Myron een hele mooie naam. Nu zijn wij 24-08-22 trotse ouders geworden van een dochtertje en hebben haar Myron genoemd. Of Miron, dat weet je niet, hè? Ja, ik denk Myron. Maar had het een jongen geworden, hadden we het ook zo genoemd. Ja, het kan voor beiden natuurlijk. Want we wisten van tevoren niet wat het ging worden. En wisten dat de naam voor allebei kan. Dat wilden we jullie graag laten weten. Groetjes Michael en Gerda. En Myron. Wij spreken het uit als hoe Enzo het uitspreekt. Wow! Hey! Myron! Let's go! Dat is dus niet mijn naam. Maar let's go! Jawel, dat is wel jouw naam. Yes, ze spreken het uit. Ja, wij spreken het uit als hoe Enzo het uitspreekt. Hey, Myron is geboren. Yes! Oh, dit is gewoon een echte Myron nu. Ja, jij bent niet echt. Nee, ik ben niet de echte Myron. Nee, dit is Miron. Ja, als ik dat zeg, heb ik ruzie. Liefde is het enige dat zich vermenigvuldigt als je het deelt. Fantastisch, heel erg leuk. Gefeliciteerd. Echt, echt prachtig. Myron, zo mooi dat dat erbij staat. Lekker een chappen, jongen? Ja, man. Oh, lekker, hè? Wat ben je aan het eten dan? Vind ik het nou. Oh, niet meer dan 10, hè? Het zijn niet te veel. Nee, het zijn niet te veel. Frikandellencrisis, maar geen knakworstjescrisis. Kijk eens even. Met lekker een beetje curry erop. Beetje? Ja, gewoon een gedeelte. Helft-helft, half-half. Je hebt curry met knakworst. Precies, nou dat is toch lekker. Maar jij was een beetje boos, hè? Heel erg. Het was geen mayo. Ja. Je hebt ook geen knoflook, je hebt ook geen mayo. Je hebt alleen dit, ketchup en curry. Ja, dit komt uit Noorwegen. Dit is echt een leuk tuutje. Dit is gewoon een soort van bidon voor ketchup. Nee, grapje. Ach joh, kreeg je het in je ogen? Ach jochie toch. Dit is mayo, dat hebben we wel, maar dat is sriracha, dus dat is wel pittig. Gaat zo'n liedje. Sriracha, pittige chili. Ja, dat moet ik niet hebben. Ik vind ketchup op pittig. Ja, maar dit heeft een hele lekker tuut. Daarom heb ik dat gekocht uit Noorwegen. Wil je een beetje op je... Dat was geen antwoord op mijn... Nee, maar jij wil wel een beetje, hè? Ja, jawel. Ik vind dat te pittig. Nee, bro, curry is veel pittiger dan ketchup. Ja. Ja, dus hoezo vind je ketchup dan te pittig? Nee, vind ik gewoon niet. Nou goed, ik doe wel een beetje op. Dus jij mosterd? Ja, met een kroket wel. En jij vindt mosterd te pittig? Nee, mosterd vind ik gewoon niet lekker. Nee, dat vind je te pittig, hè? Nee, ketchup is te pittig. Nee, er is wel eens gevraagd aan Milan. En toen was ik bij Milan in de buurt. En toen vroeg iemand van... Milan, wat vind jij van scherp eten? Ja, nou, want waar ligt de grens? En Milan zei ja, curry vind ik eigenlijk nog net kunnen. Curry. Ja. Pittig. Ja. Dat is jouw grens. Ik ben Nederlands, nou en? Boerenkool, dat is niet pittig. Ja, dat is waar. Bloemkool is ook niet pittig. Hé, maar boerenkool is wel mosterd, hè, met die worst. Nee, dus zonder mosterd. Hutspot, ook niet pittig. Ik heb alleen maar niet pittige dingen. Ja, dat is waar. Ja, goed, ik ga in ieder geval even dit opeten, heerlijk. Af en toe jij nog even eentje snoepen. Huh, ken je die in de TikTok? Ja, dat je in één keer doorslikt. Ja, zal ik dat laten zien? Kun jij dat doen? Maar dit wil ik zien. Nu zie ik flashbacks. Doe maar. Oh ja, dat deed hij al een keer. Ja. Dan stikt hij in de knakworst. Ja. Nee. Nou. Het gaat allemaal om hoe nat je het maakt. Oh. Oh, dat is wel leuk. Hij is gewoon opgegeten. Mijn maag doet de rest. Ja, doe dat niet thuis na, maar die waarschuwing zag je al in beeld. Ik zou het dus vet vinden als je hem dus ook weer zo woep, zo eruit gaat. Ja. Dat hij nog geheel is. Maar ziek, hè? Met ketchup op mijn neus. Ja, ik kan niet meer bij mijn neus. Heb je ook nog ketchup erop? Huh? Alles bij elkaar. Lekker man. Dames en heren, het is een beetje verwarrend, dat begrijp ik. Gewoon puur omdat ik een oranje shirt aan heb. Maar dit is zo, druk die eens uit! dit is concurrentie nu, hè? Uit! Ja. Ja, ik doe hem al uit. Uit! Ik zal mijn shirt aandoen. Wauw! Ja, dit is voor jou! Dit is een space shirt. Kijk,
Tadaa! Hey. Wauw. Hey, het is hel tot de aars. Nee, als je dat erop had gezet. Hier, kijk, aan een trucje. Hoe doen mensen dit dan aan altijd? Ja, dan moet je nu stil blijven zitten. Mark ook stil blijven. Ja, doe nog eens. Oké. Wow! Dat is sick. Zo! Van de echte vlogger gaan doen. Zou ik bij Milan ook doen? Nee. Komt in. Hey, hij heeft hem nog niet aan. Hoe kan dat? Wauw! Kijk nou! Mylan! Malone! Malone! Vet hoor. Jij bent een roze. Nee. Wat is dat helemaal geen Tommy is iets wat je dat is wel nice. Hoppakee. Ja, natuurlijk rood, dames en heren. Hoppakee. Hoppa. Ja, heel nice. Perfect. Waarom heb ik hier een vlag? Ja, sorry. Dat is nu even tijdelijk. Tijdens de Olympics is dat niet zo. Vrees. Ja, ik denk dat ik meer aan de sportschool moet, man. Zit te flexen. Ja, hoe ben je nu aan het voorbereiden voor de Dance Olympics? Ja, dat ga ik jou natuurlijk niet zeggen. Nee, kom op. Ik kan toch wel iets vrijgeven voor de kijkers. Ja, ik doe vooral aan training. Dat is, ik kan het wel voor doen. Maar het gaat zo. Ja. En dan lig ik eigenlijk zo in mijn bed. Dan ben ik aan het visualiseren hoe het gaat. En in die visualisatie win ik. Oh ja. Ja. Ik dacht dus, als je dus fysieke inspanning gaat tonen, ben je dus al moe voor het begin. Dus ik ga manifesteren. Nou, dat is ook een tactiek. Is ook een tactiek. Ja, dat is slim. Nee, ik ga gewoon letterlijk naar de sportschool. Weak. Als je dan denkt dat je dit van fysieke kracht moet hebben. Nee, het is mental, man. Het is wel inderdaad een spelletje wat ook in je hoofd kan plaatsvinden. Nou, als om 3 jaar ook, hè. Want we hebben het toen voor het eerst gedaan. Ik heb het nooit meer losgelaten. Nee. Heb je ooit eens Olympisch gewonnen? Hey, ik ben dat ik niet gaan, man. Dat bedoel ik. Het zou wel echt legendarisch zijn als je daarom wint. Ik heb nog nooit gewonnen. Doe het voor, voor Nederland. Ja, dat is... Waarom ben ik trouwens ook weer oranje? Dit is niet omdat ik voor Nederland ben. Dit is wel gewoon... Hoezo niet? Hij heeft een paar Belgische kijkers. Allee. De opnames zitten erop. Echt... Wordt superleuk. Dus voor de mensen die naar de Dance Olympics gaan, jullie krijgen dat te zien. En om even antwoord te geven op de wellicht meest gestelde vraag over de Dance Olympics. De Dance Olympics, er worden natuurlijk een paar dingen achter de schermen gefilmd met mijn vlogcamera. Maar tijdens de show ben ik aan het entertainen. Er is een publiek, er zijn mensen die verwachten natuurlijk ook iets, dat snap ik. Dus we gaan een show geven. Dus dan ben ik bezig om mensen te entertainen. Dan kan ik natuurlijk niet alles vloggen met mijn camera. Dus voor de mensen die vragen, Enzo, wordt de show gefilmd, gevlogd, komt die helemaal op YouTube? Nee. Als je de show wil meemaken, moet je er echt bij zijn, dames en heren. Dus dat is even belangrijk om te melden. Maar de reden waarom ik nu nog geen shirt aan heb, is het volgende. Ik heb een pakketje gekregen. Ik scheurde hem een beetje open, toen zag ik een bepaalde kleur. En toen dacht ik, ja, volgens mij weet ik het. Waar denk je aan? Lars is denk ik de persoon die het snelst gaat raden. Daarom, actief. Ik ben benieuwd. Maya, Nicole, Lars. Waar denk je aan? Bij MVG. Ja. Ik weet het. Veel darten. Oh, hoor je wel? Ja, darten denk ik ook. Oh, Michael van Gerben. Wat heb jij dan? Boom! Hey. Oh mijn god. Ja, ja. Met handtekening van Michael van Gerben. Hoe kom je daaraan? Als het goed is... Ja, ik weet zeker. Hij weet hoe hij ruikt. Als het goed is, weet je nog toen ik in Duitsland was? Ja. Toen was Michael van Gerwen daar, toen gingen we naar hem kijken. Ja. Ja, en toen kreeg ik via, dat was via Shahid, konden hij een shirt regelen van Michael van Gerwen, een handtekening. En daar is die. Vet hoor. Hoppakee. Ja, dit is hard. Zo. Shirtje met een handtekening van Michael van Gerwen. Keihard. Nice. Hoppakee. Nou, dat is hem dan. Nou, meteen darten. Hij zegt, het dartbord zit achter je. Ja. Nou, als ik nu geen boel sta, dan weet ik het ook niet meer. Ja, maar je hebt 1 kans. 1 kans? Met 1 kans met 3 pijltjes. Ah, oké. Okay. Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Ja, altijd 3 pijltjes. Oké, okay, dat gaat hij hoor. Komt ie. Boom. Je ziet het niet op film, hè? Maar hij zit. Nee. Oh, zie je dat? Ik denk dat je niet ziet waar die zit, nee. Oh! Oei. Oh. Jammer, wel rondom. Allemaal 5 centimeter vandaan. Maar ja, helaas. Voor een darter is dit slecht, maar voor mij? Best goed. Maar goed, wel echt keihard. Shoutout naar Michael van Gerwen. Super tof dat ik dit shirtje op gestuurd heb gekregen. Thanks ook voor de handtekening. Echt top. Oh! Oh!
Yo, dit is echt lang geleden dat ik iemand dit heb zien doen. Oh ja, jij kan echt van die lijpe trucjes, hè? Dit is wel een hele grote. Oh, als je dat lukt, ouwe. Dat lukt, alleen ik ben gewoon niet gewend om met zo'n groot speelgoed te spelen. Oh, die ziet er wel vet uit, hoor. Dit is wel dope, hè? Komt u. Oh, nice. Combo. Oh, ja, de combo is als je hem weer erin prikt, toch? Ja. Oh, dat moet je niet doen, dat moet je niet doen. Okay. Dat moet je echt niet doen. Maar kan je hem ook eens kijken, kan je deze zo? Zo? Oh, sorry. Ja, ik ben serieus een keer gebeld door de onderburen door dit ding. Oh, sick. Hey. Ja, maar je wil niet weten wat ik hiermee kan. Yes. Ja. Ik kan hem niet laten verdwijnen. Ja, laat zien. Maar ik kan wel iets anders hiermee. Ja, die ga je echt. Ik heb snelle handjes, dat vertelt mij hem ook wel eens. Dat is echt bizar, hoor. Let op. Je moet vooral zijn gezicht weten. Doe me ook een beetje, dat vind ik niet leuk. Dit doet me ook altijd een beetje aan zo'n pop die gaat dansen. Mayonet? Ja. Okay. Weet je waar Milan en ik niet op konden komen? Nou? Milan die zei dus tegen mij van, yo Enzo, ik zie de laatste tijd heel veel foto's voorbij komen van elektrische auto's die zo'n generator in de kofferbak hebben. Dus ik zeg, generator? Ja, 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 dat is zo'n apparaat waarmee je gewoon stroom kan opwekken, weet je wel? Dat apparaat dat zo stroom gaat genereren. Dus ik zei, hè, waar heb je het over? Hij zei, ja, gewoon serieus een apparaat in een kofferbak. En dat is gewoon letterlijk een elektrische auto. Die gaat aan de zijkant van de weg stilstaan. Die doet zo'n apparaat aan en doet gewoon de stekker erin van de elektrische auto. En die gaat dan opladen en daarna rijdt hij weer verder. Dus ik was vandaag in de auto. Ik was aan het autorijden. En in één keer... Ik wist het woord. Oké. Okay. Dus kijk, ik heb iets gestuurd naar Milan. Ik weet ook wat het woord is. Ja, maar ja, nu komt het bij jou op, maar Milan en ik die konden niet op het woord komen. Dus ik stuurde naar Milan toe, gewoon letterlijk dit. Aggregaat. En Milan denkt nou sowieso, En Milan zei, dat is het woord inderdaad, tering. Maar gewoon letterlijk gewoon 2 seconden. Ja. Dat was het gewoon. Meer hoefde ik niet te zeggen. Maar goed, het is wel bijzonder, hè? Mensen met elektrische auto's nemen dus een aggregaat mee in de auto om op te laden. Ja, slim. Elektrische auto heb je die? Nee. Wordt dat iets? Ja, eerst even... Eerst de rekening thuis betalen. Ja, eerst mijn elektriciteit thuis even. Ja, nou, daar gaat hij. Let op. Ja, dit is echt sick. Als het in één keer lukt, dan word ik helemaal lijp. Dan doe ik een frontflip over de bank. Myron, bless even mijn hand. Kom zie. Wil ik ook wel even goed geblest worden? Ja, sorry. Lars, ook nog even geblest worden. Kom hier rond. Nee. Misschien kan jij even iets fixen. Je moet met je hele lichaam mee met deze grote bal. Komt ie. Oh! Ja! Oh! Ja! Ja, dit was hard. Lekker. Die was sick, hè? Ja. Niemand. En de onderburen weten ook gelijk dat je trick is gelukt. Nou, ja, hè? Gewoon 2 keer. Gewoon 2 keer omheen. Kan jij dat? Nou, ja. Je hebt ook nog zo'n andere combo. Ja! Hij doet hem, hoor. Dit zijn trucjes, dames en heren. Doe jij maar eens die dubbele salto. Dubbele, hè? Even de dubbele. Was dat dubbel? Dat was 1. Dat was 1, hè? Jezus, hoe doet... Ja, dat bedoel ik. Oh! Zo. Bijna zijn vinger in de knoop. Ik voel wel... Bless. Ik voel met je mond. Oh! Hey, ook je shirt uit. Relax. Oh. Oh, nooit dat die goed was. Hey, ik denk dat het door de bles kwam, hoor. Ja, dat is wel sick. Thanks for the bless. Bless again. Lijp, ja, nee, dat ding, die kendama is echt sick. Je hebt dus die kleine kendama, die heb ik ooit verkocht voor Knolpower. Die is ook echt helemaal lijp gegaan, helemaal uitverkocht. Superleuk. Ding is echt sick. Maar deze is zoveel moeilijker. Deze kleine, je... Oké, het lukt in één keer heel random.
Oeh, als die ook nog lukte. Maar hier kan ik ook een dubbele op. Maar die is wel ietsjes moeilijker. Maar ik heb snelle handjes, hè? Ja. Zeg maar hun ook altijd. Ik heb het nog in één keer willen zeggen vandaag, hoor. Nee, ik zeg het zelf ook meestal, maar. Laat me zitten. Bless. Niet goed geblest. Oh! Zo. Als dan het ballen. Moet je oppassen. Als je boos wordt, die doet dit zo en dan komt terug, dan... Doe ik alles zo op één teentje. Ja, hij staat. Ja, dit is de Kendama Pro Stand. Ja! Oh, man, kom op zeg. Maar je zegt dan altijd dat hij goed was, zodat ik ja, stond. Dus half werk, hè? Welkom. Ja. Hey! En ik kan hem afmaken. Kijk, want het gaatje zit hier. Ja. Dus als ik nu dit doe. Wauw. Ik ben overwhelmed. Ja. Helemaal, hè? En ik kan je ook een. Nee. Oh, we gaan nog niet stoppen. Nee, maar het hoogtepunt is geweest met de kleine. Maar je hebt ook de grote. Let op, dit is wel sick. Ik doe een trucje, jij doet hem na. Ja. Jij doet het trucje, ik doe hem na. Deal. Goeie deal? Ja, deal. Hier. Oh, lekker. Oeh. Oh, er ligt een beetje hoestieroop op de grond. Ja, lekker. Waarom deed je dat? Dat deed je niet expres. Ja, ik heb een beetje last van mijn keel. En toen opende ik net Instagram, zag ik op Wouter's story dat ik een keelontsteking had. Heb je met Wouter gezoend? Geblest. Hij heeft mij wel geblest, ja. Dames en heren, daar komt hij, ja? Je hebt drie kansen, oké, Lars? Ja, ja, ja. Eén eromheen. Steken. Ja. Weer erop. Boom, boom. Dat was bijna goed, hè? 1, 2, steek, boom, boom. Ja, dat was hem. Ja, dat is hem. Ja, dat is hem. Nou, oké. Okay. Als jij die kan, hè? Oh, oh, oh. Ja, dat is wel respect. Oké, okay, even denken. Kom, want je deed dus dit zo. Ja, zo stond ik, ja. Oké, dus dit. 1, oh. Dat was al 2. Oh, dat was al 2. Ja, je moet er hoeft maar eentje dus eromheen. Dit zo, pop. En dan. 1 eromheen. Hop. Ja. 1. 1. Ja. En dan steek. Oh nee, het was eerst knie. Nee was eerst als steek. Laatste was 2 keer knie. Ei. Dus het is een rondje eromheen. Nee, maar niet, nee, maar. Laatste poging. Dank. Ik moet streng blijven. De 1 eromheen. Dan nog een keer eromheen. En dan steken. En dan. 1, 2 op je knie. Oh! Oh my god! Yo, die van jou was sicker, eerlijk is wel. Maar nu moet je mij nadoen. Ja, is goed. Maar die van jou was wel sicker. Jij deed echt zo alsof je met je eigen bal aan het jongleren was. Het zag heel raar uit. Ik ben er fulltime voor gaan, hè? Oh ja. Dit is de trick. Je doet hem zo. Maar dit is echt moeilijk met zo'n grote man. Je doet hem zo erop. Zo. Dan draai je het balletje een heel rondje. En dan laat je de... Oh! Oké, opnieuw. Ik moet het huis nog verkopen, hè? Ja, maar dan krijg je dit er niet bij. Oké. Okay. Ja? Een rondje met het balletje. Oh. Ik word... Dat moet je niet doen. Dat moet je niet doen, Lars. Ik word agressief, hè? Dat is het punt op dit moment. Ja, ik zie het. Nog één kans. Rondje. Ja. Rondje met de bal. Nee, maar het komt goed. Nu heb jij bent gewoon even iets beter op dit moment. Ja, nee, maar nu doe ik drie keer wat jij wilde doen. En dat komt goed. Als ik nu deze heb, zeg ik jou eerlijk dat het met de grootte van het balletje te maken. Komt goed. Ik doe jouw trucje wel eventjes. Doe maar even, ja. En dan gaan we even bij de nieuwe woning kijken, dames en heren. Want de nieuwe woning, daar zijn stucadoors in geweest. En die hebben de boel gestuukt. Ja? Ja. Wil je dat even van dichtbij doen? Ja, dat wil ik wel even helemaal volgen. Let op dat vingertje. Ja. Dat is fijn, hè? Dat is satisfying. Oké, okay. Dus ik moet hem hangen en dan moet ik hem steken. Erop. Nee, is zo of gaat het niet zo? Ja, ik doe dus zo'n zwiepje. Ja, dat is dus het moeilijk, hè? Zo'n zwiepje. Ja, dat vond ik al best knap. Ja, dat was een, ja. Dat is een knap zwiepje. Dat is een knap zwiepje, hè? Maar je mag ook gewoon steken, hoor, erop. Hoi! Hoi! Oké, en nu moet je dus de bal. Oh my god! Nu moet je dus de bal een heel rondje draaien en dan er weer op. Zoi! Ja, maar dat ging dus wel bijna. Ik had hem! En dan? Ja, dat was hem maar. Dat was hem! Ja, dat... Kerk. Let's go! Ja, vet. Ja, dit is wel echt moeilijk hoor. Als je een demo op hebt en je wil hem er weer op krijgt.
Ja, maar dat is, dat zijn de skills. Zo, maar dit is wel, dit was echt dikke luk. Oh, hij komt echt heel dichtbij. Sweep. Zo. Ho! Nou, jij gaat zo gebeld worden, denk ik. Nicole? Nee, zeker niet. Ja, maar, je vraagt nu degene dames met de... Dames en heren, applaus voor Nicole! Yes! Woe! Ik ben thuis ook wel heel veel gedaan, maar ik ben... Je bent dus niet gewend om het groot speelgoed te spelen. Sowieso geef me even lekker knuffel. Het is te lang geweest dat ik jou even heb aangeraakt. Dat is zo... Oh, dat bedoel ik echt niet verkeerd. Maar... Nou, sorry, Lars. Nee, ja, is goed. Ik, het is dat je de grootste YouTuber van Nederland bent, anders zou ik wel boos worden. Het is al een hele tijd geleden, maar hou mijn bal weer eens even vast. Hij is een beetje blauw. Het is inderdaad een lange tijd geleden, hoor. Ja, ja. Maar dan krijg je dus dat. Goed, je doet hem gewoon naar beneden, omhoog wippen en op de zijkant hier. Dat is het enige. Maar die grote, hè? Het enige wat ik vraag. Juist. Maar dit maakt niet uit, want bij 4 keer bonken gebeurt er pas bij de buren. Dat is de afspraak met onder. Als 4 keer een bonk hoor, dan gaat ze pas bellen. Ja, maar dat is denk ik nu al 6 keer. Maar goede swing om... Oh! Oh! Yes, get wrecked! En nu een frontflip over de bank. Ja. Bijna. Dat zat in de buurt. Nou, netjes gedaan. Ik vind het knap. Myra? Heel vet. Ik wil ook dat jij het nog even doet. Deze is zo zwaar. Ja, maar als ik het kan, moet jij dit makkelijk kunnen. Zie? Zo. En een frontflip over de bank. Hey! Ja, blijf leuk die kendama. Mooi dat je die weer even in de vlog had. Ja, leuk hè? Ja, leuke ding, leuke ding. Oké, ik neem nog even een keelpastielje en dan gaan we naar de nieuwe woning. En dan, zoals ik al zei... Oh mijn god. Ik doe een keelpastielje uit, het ding valt helemaal kapot. Pastielje? Ja. Pastielje? Hoe zeg je dat dan? Pastielje. Pastielje. Pastielje? Pastielje. Zeg je ook vanille? Vanille. Vanilla, zeg ik. Ik zeg vanilla. Vanille. Vanille. Oeh, lekker. Vanille. Nee, pastille. Ik denk dat. Pastille. Zo lekker, hè? Oh, fijn. Kom, gaan. Ik heb tegen jullie gezegd, dat moet je niet doen. Je was te laat, hè? Ja, ik was te laat. Oh, Marvin, niet doen. Ik was alweer te laat. Ik had tegen jullie gezegd dat ik een update zou geven als er weer wat zou gebeurd zijn met de nieuwe woning. En dat is. Dus nu gaan we Lars en Nicole meteen meenemen. Dus dat wordt hartstikke leuk. Keihard gillen, Nicole, oké? Ik gil niet als ik bang ben. Yo, ik ga keihard deze ook... gillen. Nee, ik doe dat. Dan moet je aan Lars vragen. Lars, keihard gillen, oké? Ja. Ik zal wel proberen het een beetje stoer te houden. Gewoon keihard gillen. Nee, maar ik moet toch wel voor de Ernst Olympics nu maar een klein beetje stoer gaan gedragen. Ja? Ik ben niet bang voor dit. Ik vond dit echt best wel eng. Ja, snap ik wel hoor. We zijn aan het oefenen voor een 360. Check dit. Ik ben nog helemaal in de Athene vibe. Ik heb gewoon een korte broek aangetrokken. En ook nog eens eventjes een t-shirtje. En vervolgens doet iedereen hier een beetje een vestje aan en zo. Ja, het is niet echt bepaald lekker weer hoor. Ja, ik vind het dus echt lekker. Nou, laten we even kijken. Dames en heren, wat sowieso al veranderd is, is dat er een dak zit op de garage. Hoera! Nou, kom dat zien, kom dat zien. Zo, dit is wel echt... Dat is ons huis. Studio, of... Dit is mijn studio, ja. Ik ga je streams plaatsen. Nou, hier is de garage. Dit is ook de eerste keer dat wij het zo zien op deze manier met een dak erop dus. Zo, dit is wel echt sick hoor. Wow, dit wordt echt groot, hé. Oh my god. Ja, dat is dus echt het ding. Je hebt pas door hoe groot het echt daadwerkelijk wordt als het een dak heeft en muren. Wow, yo. Ja, bizar. Gruwelijk. Gruwelijk. Wow. Ja, lijkt man. Dit is wel even een verandering. Zo, dat was niet zo heerlijk voor mijn keel trouwens. Woe. Brandt een beetje. Maar ja, dit is nice. Nou, als Lars erin staat en het lijkt nog groot, dan is het echt groot. Ja, dit is echt nice. Dit zou alleen al je huis kunnen zijn, zeg maar. Ja, nou, zeker weten. Nou, als jullie naast ons willen wonen. Huizenknol 2.0. Heel erg sick dit. Binnen is gestukt, dames en heren. 3 dagen op rij is stucadoor geweest. En ik ben heel erg benieuwd wat het resultaat is van 3 dagen stukken. Dus daar gaan we achterkomen. Nou, in de toekomst gaat dit anders natuurlijk. Maar nu kan het nog even via hier naar binnen. Welkom in onze keuken.
Is er al gestuurd? Er is wel gestuurd, maar hier beneden nog niet zo te zien. Nee, dat zie ik ook, ja. Het plafond zou gestuukt worden, geloof ik. En hier zo de wanden en zo. Ja. De zijkanten. Dat is niet echt gelukt dus. Maar we gaan even naar boven toe. Kijk, hier links is gestuukt, dames en heren. Hoppakee. Kijk, hierboven nog niet. Oh, dit is ook nog niet gestuukt, toch? Nee. Dit is allemaal voorwerk. Ja, dit hebben ze wel neergezet. Ja, dit is in ieder geval hoe een gestuukte muur eruit ziet. En hier beneden ook. En daar ook. Ja. En die wand ook. Dus dit is nu allemaal gestuukt. Oh ja, en daar ook. Oké, gaan we hier even kijken. Oh, kijk. Ja hoor. Oeh, en buiten. De tegels. Wow, de tegels liggen buiten. Oh my god. Wow, dat is echt sick. Dat is mooi om te zien. Wow, dat is echt dik. Ja, nou, dat is de uitleg. Je moet niet vergeten, wij hebben niet heel het proces gevolgd. We zijn hier gewoon een jaar terug een keer geweest. Alles is anders. Ik kijk mijn ogen uit, vriend. Dus ja. Dat was niet een Sims ontwerpen. En ik kijk achter de vlogs. Ja, moet je ook eens vertel mij dan iets dingen daarover. Maar dit ziet er wel echt clean uit hoor, dames en heren. Zo'n gestuukte muur. Heel erg nice. Hoezo heb je tegels op je dak? Ja, omdat dit de dakterras is. Ja, dit is gewoon helemaal een dakterras. Ik denk dat je er niet in mag, dat ze er daarop een ding voor hebben gezet. Nee, dat is gewoon een maar ik weet het niet. Niet doen. Kijk, er zitten nog geen voegjes tussen ook. Oké, we doen het niet. Zo, hebben we hier te maken met een kenner? Ja, ik heb een huis gebouwd laatst, hè, dus je weet het. Ja, maar die stok staat hier tegenaan met een reden. Ja, okay. Als ik bouwvakker zou zijn, zou ik mijn stok zo neerzetten. Zodat ik niet naar buiten. Oké. Het ziet er wel vet uit. Maar we hebben nog twee deuren die we kunnen proberen. Zijn de tegels uitgekozen? Wel, hè? Zijn mooi, hè? 100%. 100%. Ja, dus, maar kijk hoe super clean dit eruit ziet. Echt nice. Mooi gestuukt, hoor. Clean, clean, clean. En hier ook. Oh. Oké, dit moet nog allemaal gebeuren natuurlijk met tegeltjes en noem alles maar op. Maar dit is clean. Ik heb dus een trucje, hè? Let op. Zou het passen? Als je dat doet. Maak ik hier een geheime glijbaan? Of? Nee, hier gooi je een vuile was in. En dan komt het beneden in de waskamer terecht. Heb jij niet nodig? Ik ga gewoon een gat in mijn bovenverdieping bouwen. Ik hoor het nu. Ja. Ja. Jij doet letterlijk gewoon zo en het wordt opgeruimd dus. Oh, dat is wel luxe hoor. Ik expose mij op heel het internet. Ja, nice. Het gedeelte wat gestuukt is, zit er echt clean in, hè? Ongelooflijk. Heel erg nice. Hier hebben we dus een deur. En we hebben hier nog een deur. Ik wil namelijk wel graag nog eventjes een mooi shot hebben van het dakterras. Die ga ik nu nog even aan jullie laten zien. Daar gaat hij. Hoppakee. Kijk eens. Wow. Heel erg nice. Echt heel erg nice. En precies zoals we zeiden. Ze hebben van deze dingen, van deze standaards, of hoe noem je dat? En die zetten ze op een bepaalde hoogte. En die zetten ze dan overal neer. En daar komen dus de tegels op. Dus dat is waarschijnlijk ook wat je kan zien hier beneden. Zie je hoe nice? Dat mag niet, Taylor. Ja, dat mag niet. Hallo, luister. Snel. Helemaal opgevonden. Dat je hier gaat staan, dat kan eigenlijk echt niet. Dat kan je niet maken en dat mag niet. Nee, maar dit ziet er nice uit, toch? Oh ja, dit is misschien... Het ziet er echt nice uit. Ja, hier durf ik sowieso niet overheen te lopen, maar dat lijkt me ook niet handig. Maar dit wordt nog verder afgemaakt natuurlijk. Ja, en uiteindelijk, ken je dat in Griekenland? Wat? Ik was benieuwd of je iets random zou zeggen, ja, zoals... Ja, dat ken ik wel. Mykonos, oké. Tzatziki, heerlijk. Ken je die muurtjes in Griekenland? Die van die typische, die Santorini-muurtjes, ja, die witte? Ja, ja, ja. Nou, dat is de bedoeling om hier omheen te doen. Oh, een beetje. Ja. Dat is wel heel vet. Dan heb je echt zo'n buitenlands gevoel. Dat is wel gaaf, toch? Kan je zo van een dak zo je zwembad in? Nee, zwembad is bij Milan. Kan ook wel. Een hele lange duikplank. Maar goed, dat is dus het dakterras en het idee uiteindelijk met die hekjes. Heel erg nice. En ze zijn hier tegels aan het snijden. Noemen ze ook een tegelsnijder. Zou even helpen? Nou, dat lijkt me geen goed plan. Nou. Maar ik vind het zo bizar dat de ruimte is wat onder die tegels zit. Hè? Gewoon zo'n stuk. Ja, ja, dat is gewoon loze ruimte. Dat is, blijkbaar kan dat. Denk je niet dat het zo meteen opeens om gaat vallen of zo? Want ik heb het idee dat het allemaal op stukjes staat nu en wij nu iets heel gevaarlijks aan het doen zijn. Ja, dat heb ik ook. En er staat ook een machine op dit dak, dus in principe... Nee, het zal wel moeten werken, joh.
Dat komt wel goed. Dat is dus voordat het water kan weglopen, anders heb je hier constant water liggen. Ja, dus dat kan helemaal niet eens worden. Nee, maar dit hoort wel zo, dat is prima. Dat komt allemaal goed. Er zijn mensen bezig met verstand. Mensen die zijn hier aan de slag, die gewoon weten wat ze doen. Dus dat is helemaal top. Marjan is even een foto aan het maken van het marmer. Ja, dit komt dus uiteindelijk hier in de badkamer. Dit is echt zo ziek. Ja, deze plaat. Is zo mooi. Ja, dat is niet normaal. Kan ik hem een beetje bijdraaien of niet? Ja, hij is wel zwaar. Zo, hij is heel zwaar, ja. Hoppakee. Kijk hoe mooi dat is. Niet normaal. Echt super mooi. Ik heb hier nog eventjes de studio laten zien aan Nicole en Lars en even uitgelegd wat hier de bedoeling van is. Er is verder hier niks veranderd, maar ik ben hier nog steeds wel super enthousiast over natuurlijk. Het stukwerk wat geleverd is, ziet er echt super clean uit. Dus echt heel erg blij met het stukwerk qua kwaliteit en hoe het eruit ziet. Echt ongelooflijk strak. En verder, de garage ook mega blij mee. Dat is wel echt ook een grote verandering, nu het dak erop zit. Dus ja, dat was weer even een update, dames en heren. Goed, leuke film? Was een leuke film. Heel leuk. Enzo, wat vond jij ervan? Goed maar, hè? Zo, dat was een leuke film, hè? Zo mooi, we begonnen de film en wat zei Enzo? Ja. Als iemand in slaap valt tijdens de film, mag je hem niet wakker maken. Toen wisten we al dat het over jou ging. Maar gelukkig is het eten er, dus we kunnen nu lekker smikkelen. Ja, lekker. Zo. Is net als van ouds, hè? Wat een legend. Top, ja? Kijk eens. Oh, lekker. Lekker veel. Nog een bakkie. Even kijken wat er nog meer in zit. Deze natuurlijk. Ik weet niet of iemand dit ook wil. Nou, eet smakelijk! Gito! Dames en heren, we gaan er vandoor. Al gewoon weer snel vandoor. We hebben de tas weer ingepakt. Zo, we leven meer uit de tas dan uit de kast. Ja, op dit moment wel. Maar we vinden het superleuk en we hebben er heel erg veel zin in. Ik heb 3,5 uur gelivestreamd in totaal. En we gaan er nu vandoor. Het was supergezellig trouwens livestreamen met Lars. En sowieso, Lars en Nicole zijn ook echt super lieve mensen. Dus enorm genoten van hun aanwezigheid en echt leuk om ze weer eventjes te zien. Dus het was hartstikke gezellig. Maar goed, we gaan de tas meenemen in de auto. En we gaan vanavond niet thuis slapen. Dus we laten straks jullie zien waar we wel gaan slapen. Ik heb geen extra schoenen voor jou meegenomen. Zijn die schoenen goed voor het hele weekend? Ja, zeker. Check dan. Hoppakee, de Uno schoentjes. Die heb ik echt veel aan hoor. Shoutout naar Thijs en Janneke. Echt blij met die schoenen. Het enige waar ik me een beetje zorgen om maak is mijn keel. Die doet echt, echt veel pijn. Nicole zei ook dat ze vorige week keelpijn had en nu nog steeds een beetje last van had. Nicole, je hebt niet aangestoken, want je had het vanochtend al. Klopt, ik had het vanochtend al. Dus ja. Ik heb al meerdere keren hoessiroop genomen. Dus ik ben heel erg benieuwd. We gaan het merken. Een beetje droog of zo, stroef. Oh, dat is vervelend. Maar goed, we zien het wel weer. We probeerden daar voor 12 uur vanavond te zijn. Het gaat niet lukken, het is nu 11:30. Maar we gaan er even een mooi ritje van maken. Lekker muziekje op. We hebben elkaar. Het enige waar ik niet zo goed tegen kan is dat dit touwtje hier niet uithangt. En hier wel. Dit touwtje is veel te lang, dus die ben ik helemaal kwijt ergens daarachter. Ik ga je helpen. Maar dat kan Myron super ziek fixen. Mij lukt dat nooit. Ik kan het heel snel. Ja? Ja. Ja, ik weet nooit hoe je dat doet. Echt ziek. Gewoon zo er doorheen duwen en een beetje pielen zo. En dan heb je... Ja, ik ben niet zo goed in dat pielen. Pielen. Dames en heren, wij zijn binnengekomen in ons verblijf. En het is leuk, het is knus, het is gezellig. En we gaan hier echt wel mooie dagjes beleven. Dames en heren, santé, santé. Hey, het dak gaat er vanaf. Santé! Dit is wel zo'n mooie fles die we gewoon kunnen meenemen. Ja. En die we dan gewoon aan oma kunnen geven. En dan zeggen van, kijk oma, dat hebben we voor jou gekocht. Ja, maar ik moet uit Frankrijk. Nee, maar ik moet zeggen, wij hebben dus in de koelkast wel zo'n wijnla. En die ligt helemaal vol met wijn, maar wij drinken geen wijn. Nee. Maar als er dan mensen bij ons zijn, dan is het wel fijn om wijn thuis te hebben. Want sommige mensen vinden dat wel echt leuk. Ja, maar dat is dus een beetje het ding. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie daarvan vinden. Dus voor de mensen die op zichzelf wonen, ik ben heel erg benieuwd. Is het een soort van verplichting dat je rekening houdt met mensen dat je dingen in huis hebt? Kijk, Marjan en ik drinken gewoon thuis. Kijk, heel af en toe drink ik nu eens een keer een coronaatje ergens of wat dan ook. Maar gewoon nooit veel of nooit, eigenlijk nooit meer dan 2. Het is echt, en het gebeurt bijna nooit. Dus oftewel, je kan eruit concluderen dat Marjan en ik geen alcohol drinken. Marjan sowieso niet en ik dus echt super, super weinig. Sporadisch. Sporadisch, precies.
Zo! Nou, ik vind wel dat je een ding weer naar huis moet halen hoor. Als je gasten hebt. Kijk maar. Non de you zeg. Zo, ja, nee, ik vind dat je altijd voor gasten gewoon de hele koelkast vol moet hebben. Nou, gewoon zoals havermelk. Ja, nee, ik vind ook... Ik denk dat Pieter dat gezegd heeft. Dat ik vind ook serieus dat je voor alles gewoon altijd alles in huis moet hebben. Voor iedereen. Krijgt? Ja, sowieso. De hele koelkast vol. Nee, maar wat ik dus, waar ik dus heen wil, Olijfje? Is dat Myron en ik hebben dus ja, eigenlijk gewoon geen alcohol in huis. En als er dan iets van wijn is of zo, dan is het gewoon iets wat we hebben gekregen. Waarvan we dan ook zeggen van ja, super lief, we drinken niks, maar heel erg lief van je. Ja. Dus ja, vinden jullie dat het verplicht is dat je dan zeg maar toch, ook al drink je geen wijn of geen bier, dat je dan toch wijn en bier in huis hebt? Of heb je zoiets van nee, dan moeten ze dan maar lekker zelf meenemen? Want wij krijgen wel eens visite en dan drinkt iemand een biertje. Ja, dan hebben we... Dan hebben een bier van ooit liggen. Ja, we hebben wel eens gezegd, ja, we hebben wel bier... Oh nee, dat is over datum. Ja. Dus ja, ik ben benieuwd, wat vinden jullie ervan? Ik bedoel, je kan natuurlijk wel, als je afspreekt, vragen van tevoren van... Hey, willen jullie wat drinken? Want we hebben niks, dus we kunnen het nog wel voor je halen. Dat kan je afspreken. Maar als iemand onverwachts langskomt, ja, dan kan je toch niet verwachten dat je het in huis hebt. Nee. Maar goed, we zijn op een mooi plekje en we hebben dus de hele koelkast gevuld. Echt super, ja, super nice. Normaal, dat is zo lief. Dat is echt chill. Ik heb ook echt nog trek eigenlijk. Ja. Maar ik wil dus heel graag... Die muziekbol. Ja. Die deze. Ja. Ik wil deze bol graag eten. Ik zag die dus en dan ook. Met zo'n lekker stukje kaas erop of zo. Kaas! Ik wil kaas. Ja, maar ze hebben, kijk, ze hebben ook superveel beleg. Huh? Wat is dit? Lekkere vega worst. Lekker veggie paprika worst. Lekker man. Hè? Kijk dan. Ik heb dat nog nooit... Ja, dit zocht ik. Ja, pak maar. Lekker kaasie. Lekker jong belegen. Nou goed, in ieder geval. We hebben een mooie tas weer meegenomen van Knolpower. Bam. Even het kaartje voorlezen wat we gekregen hebben. Ja, lees het kaartje maar voor. Ik, waar... Oh, dit is gewoon een heel huis. Ja, we hebben gewoon een soort 201 kapwoning hier of zo. Dit is ongelooflijk. Ja, oké. Okay. Beste Enzo en Myron. Tijdens carnaval wordt het dorp Zevenum... Serum, staat er tussen, ik weet niet of ik het goed uitspreek. Serum, ook wel ezelsrijk, ezelsrielen genoemd. Okay. Wellicht denken jullie nog eens terug aan ons ezels en ezelinnen als jullie een kopje koffie drinken uit deze mokken. Ja, we hebben cadeau gekregen, de mokken. Ja, hoe schattig is dat? Ronald, Karin, Carlijn, Jens, Hoppenzak. Nou, dat is super lief. Dat is echt super lief. Echt mooi. Ziet er gaaf uit. Nou, dan gaan we morgen even een kopje koffie uit drinken. Zeker weten, dat gaan we doen. Oh, we gaan morgen wel lekker wakker worden als ik dit zo zie. Ja, ik neem de tas alvast mee. Even kijken, hoe doen we de lichten aan hier zo? Simsalabim. Zeg maar Simsalabim. Oh, zo. Oké. Oké, okay, we gaan eens even kijken waar we gaan slapen vanavond. Wow, we kunnen ook gewoon inderdaad naar boven, maar ook hier. Oh, kijk wat ze hier hebben. Ja. Mens, erg je niet op een tafel? Wow, dit is de droom. Oh my god, dat is zo leuk. En wacht, volgens mij kan je hier ergens aan de zijkant iets opentrekken. Want waar heb je anders die dobbel dingen, die pionnen? Ja, ik zag hier een... Huh? Ik zag ergens... Je moet ergens een laadje hebben of zo. Oh, hier zag ik het. Kijk, hier is iets. Kan ja, hier kan je wel iets omhoog trekken, maar... Oh, dit is een soort ganzenbord. Kijk dan. Ja. Maar dan van Bollo. Bollo. Hey, Bollo. Geniaal, 31. Rustig wachten totdat je door een van de andere spelers wordt bevrijd. Ja, ik weet ook niet waar je dat eruit haalt. Ho. Zo? Maar waar zijn dan die pionnen? Ja, die zitten er niet bij. Maar ik denk dat die wel ergens liggen. Ja, die moeten hier wel ergens liggen. Maar het mens ergje niet is echt superleuk. Oké, maar laten we naar boven gaan. Ja, we gaan eventjes naar boven. Nou, even kijken. Kunnen we deze ook eventjes dicht doen voor jou vannacht? Ja, je hebt dus mensen die gaan dus spookwandelen. Oeh, nice. Zo, we hebben zelfs een bad. Kijk, 2 eenpersoonsbed. Hier slaapt. En? Hier gaan we slapen. Ja, ik wil boven. Nee. Ik wil boven. Ik ga maar in deze. Superleuk. Dit is echt een mooi huisje. Nou, hier gaan we lekker slapen met z'n tweetjes. Ik wil ook hier slapen trouwens. Oh. Ik wil ook nog een slaapkamer. Dat is misschien ook wel een idee. Wat jij wil. Ja, dat is wel een beetje typisch oude mensen, toch? Beneden slapen. Gelijk vloers. Merken jullie trouwens ook en horen jullie dat mijn keel gewoon kapot gaat? Ik ben heel erg benieuwd hoe dit gaat aankomende 2 dagen met mijn keel. Maar kijk, oh ja, hier kunnen we ook slapen. Ja, maar dan schuiven we gewoon even die naar in. Ik vind boven wel leuker. Oh, dan gaan we boven. Ja, ik vind boven heb ik gewoon betere vibe. Nou, dan gaan we lekker naar boven. Ik heb gewoon betere vibe met boven. Dus nou goed, we zijn hier in een park. Ik ga morgen... Schatberg.
Wat zit je nou met om me heen te praten? Landal-Schatberg. Landal Schatberg. Ja, daar heb ik gezien op het bordje. Ik heb dit nog niet gefixt. Nee, wil je dat nog graag even fixen? Ja. Nou goed, hier zijn we dan. We gaan hier lekker slapen. Eerst nu nog even een bolletje eten. Oh, met kaas. Lekker. En dan check ik jullie morgen, dames en heren. Heel erg bedankt voor het kijken. Hopelijk hebben jullie genoten. En we gaan hier dus 2 dagjes blijven. En dan daarna gaan we natuurlijk naar huis. En dan gaan we volgende week laten zien aan jullie dat alles gestuukt is. Dus dat gaan we afspreken. Dat we pas de nieuwe woning weer laten zien als alles gestuukt is. En dan hebben ze de garage ook weer verder gewerkt. Dus daar ben ik super enthousiast voor. Dus ja, dames en heren, bedankt allemaal voor het kijken. Hopelijk hebben jullie genoten. Als ik klaar ben met mijn outro, dan moet die af zijn, hè? Hopelijk hebben jullie allemaal genoten. En dan check ik jullie heel graag morgen bij een gloednieuwe vlog. Om 4 uur. Zoals jullie weten, super blij dat ik vandaag weer de dag heb kunnen doorbrengen met Myron. Want een dag is natuurlijk gewoon een gegeven. Ik kan er niet van uitgaan dat... Nee, ik ben helemaal teruggegaan. Je kan er niet van uitgaan dat elke dag gewoon zomaar een dag is die je gewoon voorbij kan laten gaan. Nee, je moet erbij stilstaan dat je gewoon de hele dag weer hebt overleefd. En dat je de dag gewoon weer... seize the day, pluk de dag. Dat is toch wel een mooi gegeven. Dus ik ben super blij dat ik deze dag weer heb kunnen invullen met onder andere jou. Kijk eens aan. Dames en heren, check jullie morgen om 4 uur. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke, vette pit.